Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Vleeshouwers Financieel Advies, Wasserie de Orchidee, Autoservice Geins, Hanze Dranken en Evenementen, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Vastelovenssamen van Oud Zwame. In Zwame is ook twee vastelovensverenigingen riek. Is ingelijfd Biermun, hier zitten de hopslokkers en die zit natuurlijk de fopmutsen en natuurlijk in de bakkes. Nu hebben Veros laten vertellen dat de nieuwe prins van de fopmutsen hier woont. Is er dan Bacchus en tegelijk de prins van de fopmutsen? Veel weten we niet. We gaan eens even kijken. Hier is volop feest. Och. Zullen hier hebben geslopen vandaag? Hoe is dat? Die kan zich nooit verlopen. Die kan zich altijd door neerzetten. Die kunnen we altijd toesten, jongen. Vasteloven samen, zijn we hier goed? Ja, zeker, kom binnen. Goedenavond. Goedenavond. Kom door. Kom door, kom door, kom door. Hoe is het feest? Vasteloven samen. Hoi, vasteloven samen. De prinses helemaal in volle naad. Ik ben helemaal verrast. Ik dacht, hier wachten ze te winnen. Nee, geen bakkersen. En, Op het moment niet in ieder geval. maar ben ik hier bij een echte vastelovensfamilie terechtgekomen? Nou, in ieder geval de kinderen. De kinderen in ieder geval. Papa en mama hebben overgeslagen. Bij de kinderen is verder gegaan. Dan is het broer van die bakkers of zo. Dat klopt, ja. Ja, En doe weer vandaag de nieuwe voorganger van de fopmutsen. dat klopt, ja. Prinses, ja. Stel dich even voor. Ik ben Anouk, prinses van de fopmutsen vanaf Dalek. Ik ben 22 jaar, woon al mijn ganse leven in Zwame. En ik heb er ontzettend veel zin in. Ze zijn die komen vragen en dan hebben ze dich voor die broer gevraagd of dich Net ervoor, 1,5 week eerder. en wie lang heb ze erover na moeten denken? Geen moment. Oh, dat is wel snel zeg. Ja, nee, dat... ooit al een keer gedacht, als ik ooit die vraag kreeg, dan weet ik nu wel het antwoord. En waarom dan speciaal bij de fopmutsen? Ja, het is natuurlijk een super gave vereniging. En daar wil ze natuurlijk prins en prinses van weren. En dit jaar was het mijn kans. Dus daar gaan we er ook zeker voor. En wat doe je eigenlijk in het dagelijks leven? Ik ben verpleegkundige in het ziekenhuis Remun. Och, dan kan er wat van 11 helemaal niets gebeuren dit jaar. Nee, zeker niet. Het gaat helemaal goed komen. En dan hebben ze ook een paar adjudanten nemen gaan. Ja, ik heb 3 adjudanten. En daar kan je mijn eerste adje, dat is Kim Ikkerot. Dat is een vriendin al vanaf dat ik geboren ben. Daarlangs staat IVG-raad. Dat is vanaf de kleuterschool al een goede vriendin en ook altijd zo gebleven. En daarlangs staat Roel Eggels. Dat is van de fopmutsen. En er werd me gezegd, einde van de fopmutsen. En toen was die keuze ook snel gemaakt dat dat Roel moest gaan weren. Dus en met die 3 gewoon ik een schone vasteloventje. En nemen ze chauffeur van die 3? Dat moeten ze zich onderling nog uitvechten. Zolang ik maar goed toeskom. En wat voor spreuk heb ze? Mijn spreuk is niet klein te krijgen. Nog een keer. Niet klein te krijgen. En nog eens. Niet klein te krijgen. Kijk, ze beginnen te leren. Ze zijn niet alleen Bierenmunje gekomen, maar ik geloof dat er Munje Bier is gekomen. Jazeker. Dat klopt toch of niet? Jazeker. Je bent niet de eerste prinses van de fopmuts. Nee, dat klopt. Ik weet niet wieveelste wel, ik heb ze nog niet geteld. Maar Kumpie Duck zat voor dat het toch een prinses is. Nou, ik hoor geen geëmancipeerde vereniging, vind je. Dat Heb ze ook een liedje? Ik heb ook een liedje, ja. Nee, hoe ga je We beginnen? hebben een liedje. Ongeveer 3, ongeveer 4. Ja. Ja, moet ik dat horen? Ja. Ja. Ja, zeker, dat moet. Dat was altijd zingend, ik gaf de kerk. Dat kunnen we zeker een keer laten horen. Ik zie niet de woonkamer omgetoverd tot feestzaal. Ja, dat klopt. Maar Ja. die is dadelijk nog een andere feestzaal toe, hoe is dat? Ja, we gaan eerst naar het kussotje her en daar gaat het oefengroepen plaatsvinden. Nou, 4 zijn er in ieder geval bij. De rest mag nog één ding om dich even op te wijzen. We hebben een Prinsenslagerfestival en we hebben een prinsessenbijeenkomst dus. Dat is een van die maanden gekend. Maar ze bij deze van de harte uitgenodigd. En ik wens je een hele schone vastelovend. Zo, en nu zingen. Het is weer vastelovend, we komen er tegenaan. En nog feesten met z'n allen, ja, en shoppen weer vandaan. Hier op met z'n op, wat wil ze nu nog hier? Samen met die adjudanten, maak het leuk sfeer. Vastelovend is waar wij Jan nog weer was. Wat is zo'n feest, en het is allemaal in leven niet bestond. Ja, we komen uit dit land, ik heb het leven
ja, den låter för oss och den kjolar finns ass. Det sa han till leven i förstånd. Ja, vad går det ut i fram? Jag ger mig huvud, det är inget huvud. Du sitter helt med våran hela dagen, vill inte springa. Dat gaat die zo'n vastelovend weer. Broer en zus, uit één gezin, Bacchus en prinses. Nou, wat wil ze nog meer hebben? Verschakelen nu even naar Tim hebben naar de uitroping in het Quichotje. Heel even de bakkers bedanken voor die medewerking, want zonder dit ga je er niet kunnen doen. Maar hier stuit de nieuwe prinses van de Vodmuts, Anouk. Een heel groot applaus hier. Zo, zwamen Hedel Bacchus. Zijn zuster weer de prinses. En nu nog de nieuwe prins van vastelovensvereniging De Hopslokkers. Onze verslaggever Tim hebben die was achter de schermen om te kijken wie de nieuwe vuurganger weer geïnstalleerd. Bovenin allemaal vast of vast? Nee, maar die helemaal nog was. Ik ben Peter van Soes, uit Zwamen, 50 jaar. Gewoon aan de Rijksweg, met mijn vrouw, 2 kinderen, 2 hunden. Dagelijks leven ben ik accountant, werk in Ruiver. Ja, dat is een droom die uitkomt. Ik heb nooit gedacht dat het nog een keer zou gebeuren. Kijk, ik ben 50 jaar en denk ze van ja, dat gaat nu toch niet meer gebeuren. Ik heb altijd gezegd van, toen mijn 50ste mogen ze me een keer vragen. Ja, dat is toch gebeurd. En dan ga je toch een droom uitkomen en dan, ja, dan wil ik er ook volop van genieten. Jazeker. En wie staat het eigenlijk met de zenuwen? Ja, nu gaat het wel. Nu veel de zenuwen wel met. Maar ik denk als ik daar naar boven moet, dan zal de zenuwen wel zeker wel komen. Dat denk ik zeker. Maar het motto is, dat is geluk. Dat is geluk. En dit is voor mij ook geluk. Om hier de 67e vuurganger van de Hopslokkers te mogen zijn. Ik weet niet of er nog geen dagen. Ik ga je niet langer in spanning, is dit klaar. Kom maar eens naar vuren. Dames en heren, ik wil heel graag aan u presenteren. Onze nieuwe prins van de Hopslokkers 2019. Dat is geluk, hier is terug, Peter de Derde!